belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De voorzitter van het College Financieel Toezicht, professor Dr. Raymond Grades, heeft gisteren tijdens een persconferentie gezegd dat wat hem betreft Curaçao 3% vakantiegeld aan de ambtenaren kan betalen. Hij hield een slag om de arm omdat hij nog het definitieve voorstel van minister Silvania hierover wil ontvangen, maar hij zag in eerste instantie geen moeilijkheden. Tegelijkertijd benadrukte Grades dat Curaçao uit moet kijken met het doen van te veel uitgaven. De uitgaven moeten beheersbaar blijven, aldus Grades. Hoewel de huidige regering heeft aangegeven hard te willen werken aan het beperken van kosten voor de medische zorg, is daar weinig van te merken. Dat benadrukte de voorzitter van het College Financieel Toezicht, Raymond Grades, gisteren. Er zou bezuinigd worden door onder meer gebruik te maken van generieke medicijnen, minder uit te geven voor medisch specialisten en minder medische uitzendingen uit te laten voeren. Maar volgens Grades is er veel te weinig mee gebeurd. Het gaat om bezuinigingen van verschillende tientallen miljoenen waar we tot nu toe niets van zien. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrão-cita. Se você tracita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para a visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você combina a bo. Er zijn al verschillende problemen bij de Fundación Cuido Ambulance Curaçao, bij de Curaçaose ambulancedienst, maar die zijn gisteren alleen maar groter geworden. Terwijl een ambulance klaar stond in de garage bij Barber, kwamen er vlammen uit de auto. Er zijn problemen met de alternator, zo werd later uitgelegd, maar dankzij snel ingrijpen van aanwezige brandweerlieden kon het probleem beperkt blijven. De werknemers binnen de SDKK-gevangenis zijn bezorgd over de huidige werkomstandigheden. Er is veel onzekerheid en daardoor veel bezorgdheid onder de werknemers. Het gaat onder meer om de verschillende hoofden van de departementen die niet goed met elkaar samenwerken en daar zijn de werknemers de dupe van. Ze hebben de minister van Justitie gevraagd om aandacht voor dit probleem. In de nacht van maandag op dinsdag werd er meerdere keren geschoten op appartementen aan de Zapotekenweg. De Extra meldt vandaag dat die schietpartij waarschijnlijk te maken heeft met een steekpartij eerder die dag in de gevangenis. Daarbij werd Gabi Alberto zwaar gewond achtergelaten na een steekpartij door een groep Venezolanen. De vermeende dader zou familieleden hebben wonen aan de Zapotekenweg en volgens de Extra is de schietpartij een gevolg van de steekpartij in de gevangenis. Bewoners van Rif die bezorgd zijn of zij in hun huis kunnen blijven wonen, hebben gisteren niet alleen een brief overhandigd aan de Curaçaose regering en het parlement, maar ook aan de Nederlandse Tweede Kamer en staatssecretaris Alexandra van Huffelen. Ze zijn er niet zeker van dat als het alleen op Curaçao blijft, ze daadwerkelijk geholpen worden. Het gaat om een probleem tussen de bewoners en de Fundación Cas Popular. Volgens de bewoners zullen ze het huis uitgezet worden en dat willen ze niet. Curaçaose voetballer Lutserel Geertruida, die afgelopen seizoen een goed seizoen met Feyenoord achter de rug heeft, is gisteren naar kinderorde Brakke Put op Curaçao gegaan. Daar heeft hij gevoetbald met de jongeren van de kinderorde en verschillende voetballen en andere spullen achtergelaten. Hij wil naar meer instellingen gaan op Curaçao waar kinderen zitten die het moeilijk hebben en die hij op die manier wil helpen met voetbal. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal. Vers van de pers.